In sporthal De Trimmer in Dokkum kunnen mensen zo'n deze weken zonder afspraak een coronavaccin krijgen. GGD Friesland had daarvoor een speciale teststritten vrijmaken. En dat docht ontnota aardig vertuten. Mijn en Tienje Bielkoor hebben zo'n 350 mensen hebben hier gevaccineerd zonder oorspraak. En hoe de hele provincie zitten we zo'n 130 mensen die we juster en juster gevaccineerd hebben. Dus daar ben ik eigenlijk wel heel tevreden over. Mensen kunnen alleen nog voor de eerste prik te lonen zonder afspraak. Voor de tweede vaccinatie moeten zij naar een orenlocatie. Vonk merkt dat voor gewoon het prikken zonder afspraak een grote barrière voortneemt. Mensen die vaak digitaal net zo goed online binnen of mensen die toch nog wat twijfels hier van willen of net vaccineren. Nou, dan maakt het dit krek even wat makkelijker. We hebben krek meer mensen hoe de streep loeken. Net alleen nog mensen uit Dokkum en omkrieten kunnen in de Trimmer te lonen. Toeristen maaien ook onklopje voor een vaccin. De Kamerwaasje benam een soort baan en jongeren voor een prik. Omdat mijn ouders ook gingen, dus dachten wij, ja, gaan we ook maar mee. En dan kon het nog mooi voor vakantie en eerste prik halen. Ik kom zelf uit Hantenwij. Dus naar Lauwertaak in moest dan hier in de automaat en dan hier niet mee even mijn maten of zo. Dus ik denk, het is hier mooi dichtbij. Ja, het is wel fijner, want als een afspraak had, zit onder de stress. En ik totaal geen stress en geen spanning. Ik zoek gewoon een afspraakmaatje, maar toen zeiden mijn ouders van, doe kist ik gewoon zonder en dan kunnen we gewoon naar Dokkum toe. Toch spinnen er ook wel volwassenen die haar zonder afspraak vaccineren litten. Ik zit dan in het transport en dan, maar het even en dan een eigen bedrijf en dan is het best lastig om dat even in te plannen. Dus dan, zodra het koel wordt, denk ik, nou maar heen, zo.